closely resemble that of a rare purple terrier, let alone the second cross, where you only have 25% wolf blood left. So the Serbian defense dog, there it is. In my opinion, they could have used, instead of this Bosnian type of cognac, they could have used, for example, Turkish kangal blood, which also look a lot like a Serbian defense dog on its own, but they didn't, and it's for local reasons. Hoi hoi! Mooie wippers! Ja, heel mooi! Je ziet ook als lopen daar met dat veldje. Ja. Ja. Hallo! Hey! Hey! Is goed, Spikey. Is goed, Spikey. Dat is onze druktemaker, die witte. Ja. Ik had vorig jaar ook een witte hond. Dat zijn de leuke honden. Oh, ja, dat wist ik. En die dingen heb ik ook om zijn nek tegen de teken. Die keramische. Kijk, zie je kraaltjes? Zie je het nu een beetje? Ja. Ik zal optil. Ja. Leuk, ja, hè? Super. Ja, toch mooi? Of niet constant die weer medicatie erop te doen, wat slecht is voor ze eigenlijk, hè? Ja, van de zomer, als het echt hoogste teken is, gebruik ik er wel nog. Ja, erbij? Ja. Heb je niet minder last met hem? Dat hij wat lichter is? Nee. Nee? Nee. Hij heeft zelfs een tekenband, kijk. Ja. Want hij is dikker behaard. Ja. Maar die meisjes die hebben hele dunne haartjes, dus die krijgen dan druppels. Waar zijn deze wippers voor wedstrijden? Of voor de show? Nee, deze zijn allemaal gered uit Spanje. Ja. Dat zijn de Spaanse winterhonden dit. Die zijn gebruikt geweest voor de jacht. Ja, voor ophazen en konijn. Dan aan het einde van het jachtseizoen worden ze weggedaan. Juist. Ja. Wat zijn podenco's dan? Nee, het zijn galgo's. Galgo's, Spaanse winterhond, Mooi. Ze zijn ook daarom wat groter dan wippets. Ja, precies. Hoi. Ik dacht dat het misschien kruisingen waren met een klein beetje greyhound bloed. En ook omdat je zei dat die vacht wat anders was. Ja. Ik vind leurtjes ook zo mooi, waar een klein beetje ander bloed doorheen zit. Ja, maar precies. Dan heb je bijna alle snelheid van zo'n windhond, maar ietsjes andere bouw. Ja, je bent minder snel koud dan. Ja, dat kan. Ja, dat kan. Ja. Maar ja, goed. Als jullie goed voor ze zorgen, hebben ze een mooie, mooie jaren bij jullie toch, zeker. Ja, precies. En vriendjes bij elkaar. Ja. Op school zit ook iemand die doet podenco's en galgo's ook als opvangen. Ja. Dus die hier binnenkomen. Ja, doe ik dus ook. Ik ben ook fosterhuis. Ja, heel fijn. Dat heeft dus wisselende honden af en toe. Ja. Soms ook een hond met een poot eraf of zo. En dan probeert ze toch te herplaatsen. Ja. Maar het is fijn werk wat jullie doen. Ja, zeker. Ja, dankbaar werk. Ja, maar ik ben er heel trots op dat ook mensen nog zo zijn. Ja. Dus, mijn hoed zou ik afzetten als ik hem op had, maar ik heb hem niet op. Hoi hoi. Ik zie je toch hoor. Groetjes. Doei doei.